In het centraal onderzoek viel de langgeleide rastypisch imposante hengst met veel behang, vooral op met mooie scores onder het zadel. 8 voor de stap, 8,5 galop. Naast een goede ruime stap en krachtige galop is Elger een attente, vriendelijke hengst met een goede instelling, veel werklust. Raakt niet snel onder de indruk. Moeder van Elger, sterk preferente prestatiemerrie en een duurzame, vruchtbare merrie die 19 jaar is en 11 furlongs op de wereld zette. Daarvan werden er 7 ster, heeft ook een modeldochter. En daarmee komt Elger uit stam 30 en is hij de derde goedgekeurde zoon van Nane 492. Gestationeerd bij de Mersken Siegerswoude, de hengste Elger 536. Zeven jaar, triple A, Elger, 5, 3, 6. Jeppe 537, triple A, 5 jaar. Fokker J. Lopers in Alteveer. Bezit van stoeterij Bobbelstein, Hasker Horne. Vader is Alwin 469. Dan een ster dubbele A-merrie van Pier 448. Sterprestatiemerrie van de Minse 384. Was de verrichting topper van de richting 2023. Scoorde triple A voor alle 3 de onderdelen. Totaalscore van 89,5 onder het zadel tot en met 93,5 in het tuig. Super cijfers dus. Geroemd vanwege het achterbeengebruik en zijn voorbeengebruik. Dat deed hij ook met gemak. Met name de draf opvallend lichtvoetig, veel buiging in het achterbeen. Bij de hengst veel frontmaakt, goed kan schakelen. Qua karakter ondernemend en alert, eerlijk en meewerkend. Rastypisch, opwaarts gebouwd, lang gelijnd, allrounder en beschikt van nature over veel werklust, veel balans en een fijn lichaamsgebruik. Beschikbaar bij de Nieuwheuvel Lunteren, Jeppe 537 triple A.
Stemming zit er meteen alweer in met de jongengst in de baan. 5 jaar, triple A, Jeppe 537. Gaat hij nog een keer? Overigens, dames en heren, wanneer straks de hengsten op tal worden gezet op kwaliteitsvolgorde en staan allemaal opgesteld, dan willen graag de fokkers-eigenaren huldigen. Door met Nick 538 triple A, 4 jaar, fokkers-eigenaar familie Tank in Vragender. Nick is een zoon van Tiede 501 uit de model Sport dubbel A-merrie van Bartelen 472. Dan een stemmerrie van Volker 353. Een van de 2 eerste zonen van Tiede die een dekbrevet hebben ontvangen. Komt uit een fokkenzekere stam, stam 5. Heeft de model Sport AA-moeder van Bartelen 472 die Z1 dressuur is. Ziet het? Ook dit een rastypisch hengst met veel front. Mooi opwaarts gebouwd. In de omgang beleefd en intelligent. Geniet van aandacht. In het werk is hij plezierig. Veel inzet. Wist in 2 onderdelen triple A-score te halen. Tuigproef 83 punten, 8 voor front- en achterbeengebruik. Onder het zadel 82 punten. En ook Nick 538 beschikbaar bij de Nieuwe Heuvel in Lunteren. Vier jaar, triple A, Nick 538.
Barbara Zwart, rubriek sponsor. En dan treedt de piste binnen de hengste Martinez 539. Triple A, 4 jaar. Fokkers-eigenaar familie Notenboom Scholte in Vegelinsoord. Mede-eigenaar Hendrik Eppinga, Oude Mirdum. Vader is Tiede 501, de moeder een stermerrie van Sipke 450 en daarachter een stermerrie van Heinze 354. Samen met Niek hoort ook Martinez bij de eerste zone van Tiede 501 die goedgekeurd zijn. Zijn moeders vader is Sipke. De zoon van Tijden heeft geen goedgekeurde zone, maar nu dan wel een goedgekeurde kleinzoon. Deze hengst is het toonbeeld van een allround Fries paard. Hij hadden van 81 tot met 83 punten in zijn proeven. Hoge cijfers, beschikt over veel natuurlijke balans, fijn lichaamsgebruik. Kan goed schakelen, actief achterbeen. Veel go, veel inzet. Rastypisch, sterk gebouwd. 3 correcte basisgangen. Hengst heeft een sterke stap. Toont veel balans en buiging in het achterbeen en gebruikt zijn lichaam met gemak. Martinez 539 voor de fokkerij beschikbaar bij Dekstation Gaasterland. Eveneens de Jonkie VR Triple A, het optreden van Martinez 539. Murk 540, Triple A, 4 jaar, gefokt door Fleur van Kempen, Rijkevoort. Fleur, eigenaresse samen met Jalling de Boer, Sint-Johannes Schaar. Murk is een zoon van Teun 505. De kroon dubbel A-merrie van Lodewijk 431. Dan sterpreferente merrie van de hengst Jasper 366. Met 3 maal een triple A-score heeft Murk als een van de 2 eerste goedgekeurde zonen van Teun centraal onderzoek met glans weten af te ronden. 83,5 punt, score onder het zadel en in het tuig. Moeder is een kroon dubbel A-merrie van Lodewijk uit stam 115. Die in haar IBOP een score van 80 punten haalde. Hengst is opvallend lichtvoetig in zijn draf, kan goed schakelen. Murk heeft een sterk en actief achterbeen, laat een mooi ruim voorbeengebruik zien. En opvallend aan de hengst, en dat kunt u zelf ook vaststellen, is zijn edele hoofd. Luxe, fijn gebouwd, veel jeugduitstraling. Hengst die mensgericht is en braaf op stal.
Nog weer zeer sensibel. Doet graag zijn best en heeft veel inzet. Murk 540 Triple A gestationeerd bij stal van de Kadiek in Sint-Johannesga. VR Murk 540. Hengsten, dames en heren, die eind 2023 in het Hippiecentrum Exto een verrichting onderzoek met goed gevolg hebben doorlopen. Zoals ook deze Manno 541, 4 jaar oud, fokker R.A. Faber, Sint-Nicolaasga. Is nog altijd eigenaar samen met de familie De Vries uit Hindelopen. Manno is een zoon van Vonger 478, moeder sterpreferent van Andries 415 en de grootmoeder ster van Brandes 345. Eerste goedgekeurde zoon van Vonger. Moeder sterpreferent van Andries. Manno, u ziet het, sterk gebouwde hengst met een sterke bovenlijn, brede sterke lendenen, beenwerk hard en droog. Allround gebruikspaard in het onderzoek en een vriendelijk en braaf karakter. Niet snel onder de indruk, veel go, toont veel inzet. 3 basisgangen correct takmatig met voldoende techniek. En beschikbaar bij hengststation van de Kadiek in Sint-Johannesga. De jonge hengst, de Manno 541.
Rubriek aangeboden door Barbara Zwart. Nog één keer het optreden van de jonge vierjarige Mano 5-4-1. Binnenkomst van de Menzo 542 Triple A. Ook een vierjarige KFPS-hengst. Gefokt bij stal Jede Vledder. Eigenaar samen met Charling de Boer, Sint-Johannes Ga. Menzo, zoon van Ulbran 502. Moedermodel sportprestatie Mary van Hengst. Challe 454. En dan sterpreferent van Jasper 366. Voor vader Ulbran is Menzo de derde goedgekeurde zoon. Daarbij komt Menzo uit stam 50. Moeder is Juwiel H. van Lutke Pijnje, model sportprestatie dubbel A, moederlijn Volsport. Moeder was Z2 dressuur ZZ Mennen, werd kampioen vakmerries voor de Sjees. Halszus ook van Menzo. Christel Jede werd reservekampioen in de Friese Talent Cup. Komt dus uit een prima afstamming. Hadden 3x A, 88,5 punt, hoofdscore onder het zadel. Draf en galop, beste basisgangen. Hengst met veel natuurlijke balans, lichaamsgebruik, veel instelling. Jeugdig met een edel hoofd en fijn hart en droog beenwerk. Ook weer beschikbaar bij Hengstenstation van de Kadiek in Sint-Johannesga. Menzo 542 Triple A.
Menzo 542 Triple A. Laatste in deze rubriek. De hengst Mans 543 AA, 4 jaar. Gefokt bij MAW Slagers Karnebeek in Goor. Eigenaar J.H. van Manen Kesteren. Zoon van Teun 505. Moeder sterpreferent van Norbert 444. Dan een sterpreferent de grootmoeder van Beert 411. Tweede zoon van Teun uit zijn eerste jaargang. Mans die ook nog eens uit een sterk fokkerde van de Gonda-lijn komt. Oftewel Merriestam 13. Zijn 14-jarige sterpreferent. De moeder heeft zich goed bewaard. En ook zijn 19-jarige grootmoeder opvallend fit en duurzaam. U ziet hier een langgelijnde opwaarts gebouwde hengst met een sterke bovenlijn. Correct gebouwd, hengst ook met veel jeugduitstraling nog. Vriendelijk, mensgericht. Alle disciplines fijn om mee te werken. De kracht zit in zijn aangespannen gedeelte, waarbij zijn tuigproef de meeste punten opleverde. Beschikbaar bij de Roeders van Manen, Ede, de hengste Mans 543 AA. Bouwbedrijf Zwart al meer dan 120 jaar. Bouwbedrijf Zwart, de veelzijdige aannemer. Realiseren bouwprojecten van ontwerp tot oplevering. Zowel voor de woningbouw, utiliteitsbouw als ook voor de projectontwikkeling. Of het nu gaat om nieuwbouw, renovatie, verbouw of restauratie. Wij staan garant voor een hoge kwaliteit. Want vakmanschap is het hart van ons bedrijf. Vier jaar Mans 543 AA. Dat waren ze, dames en heren. Kom op catalogsvolgorde hun opwachting. We maken jonge hengsten van het stamboek. Prachtige hengsten erbij. We gaan zo dadelijk op tal zetten. En als dat is gebeurd, vragen de fokkers-eigenaar erbij. Want die willen we graag huldigen. Het is ook zo'n mooi beeld hè, op de boarding. Al die vlaggen. Bezoekers vanuit de hele wereld weer afgereisd naar de hengstenkeuring van het jaar. KFPS Hengstenkeuring 2024. Daar zijn ze alweer.
Martinez mag even mijn kant opkomen. En Martinez even voor Elger. Murk even aanstarten achter Jeppe 537. Dus Murk na Jeppe. Manno mag deze kant even opkomen. Even de achterste hengst even een beetje aanstarten. Mans mag een plaatsje op. Hengsten vooraan even halt houden, misschien even wat aansluiten. Want trouwens, die derde hengst die mag nog even doorlopen. Even wachten daar vooraan, even wachten. Gooi een plaatsje op, doe nog maar een plaatsje op. Dan even aansluiten en dan controleren we het nog even. Dames en heren, de jonge hengsten, aangeboden door Barbadijs Zwart. Op kop geplaatst, Jeppe 537. Mogen opstellen. En dan Martinez 539. Elger 536. Murk 540. Nick 538, Mans 543, Menzo 542 en Manno 541. Als zodanig opgesteld staan, maximaal 2 eigenaren, 2 fokkers in de baan voor de huldiging. In verband met de veiligheid willen we dit jaar zo veel mogelijk vermijden dat er kinderen in de baan komen. Dus liefst geen kinderen daarbij in de baan. Dan gaat Sabine ze even bespreken en nodig ik de fokkers-eigenaar uit om erbij te komen. Jong KFPS, dames en heren, daarvoor gaat Dianne Postma de prijzen uitreiken. Teken Alfringa namens bouwbedrijf Zwart. Fokkers, eigenaren, kom erbij. Dit is jullie moment. Dit zijn de hengsten die ingeschreven zijn eind 2023 en die hier een prachtige groep vormen. Daar willen we fokkers-eigenaren bij. Dus niet lang wachten, gewoon de piste inkomen. En dan kunnen we de prijzen en de bloemen uitreiken. En gaat Sabine de hengsten nog een keer bespreken. Ja, dankjewel Bert. Een hele kwaliteitsvolle rubriek. Hengsten die voor de eerste keer hun opwachting hebben gemaakt hier. En dat eigenlijk heel goed hebben gedaan. Die zich over het algemeen goed hebben gepresenteerd. En de verschillen zijn ook erg klein in deze groep. Vooral de stap heeft de doorslag gegeven in deze groep. Op kop geplaatst waren we unaniem over eens. Jeppe 537. Een hengst die qua uitstraling heel hoogbenig is. Heel modern, een goede romprichting en een hele imponerende voorhand. In de stap toont hij heel veel lichaamsgebruik, zet zijn voorbeen goed weg. In draf toont hij veel balans en veel souplesse.
En hij kan in een heel rustig tempo, hij kan schakelen. Dus een verdiende eerste plek voor Jeppe 537. Maar Jeppe had het zwaar, want heel dicht in zijn kielzog was daar Martinez 539. Een hele complete hengst die sterk gebouwd is. Een hele goede bovenlijn, goede kruisligging. Een hengst die ook heel goed kan stappen met tact en souplesse. En in draf veel balans laat zien, veel tact en daarin ook kan schakelen. Martinez 539. En dan komen we bij de derde plek, Elger 536. Het is een hengst met een mooi silhouet, een sierlijke beleiding, die mooi in verhouding gebouwd is, die goed stapt met veel tact en ruimte en in draf met houding draaft en een heel mooi gebruik van het voorbeen. Elger 536. Dan komen we bij Murk. Murk is een hengst met een heel sprekend hoofd, die heel veel jeugd uitstraalt, goede bovenlijn heeft, heel modern is qua type, die actief stapt en heel lichtvoetig draaft. Murk 540. En dan Niek 538. Een heel sprekend oog, veel rasuitstraling, een hengst met een mooie halsvorm, die kordaat stapt en in draf veel buiging in het achterbeen toont. Niek 538. Dan hebben we Mans 543, een hele royaal gelijnde hengst met een goede romprichting. Een hengst die iets overtuigender kon stappen, in draf een hele goede techniek laat zien. Mans 543. En dan gaan we verder met Menso 542. Menso is een hengst die ook veel jeugd uitstraalt, die keihard beenwerk heeft, die wat aan het dansen was in de stap met Tjalling, maar in draf lichtvoetig was. Hij had moeite om in balans te blijven de hele baan, maar die paar passen die hij liet zien waren imponerend. Menso 542. En last but not least, Manno 541. Een hengst die een hele sterke lendenpartij heeft, die een goede schouderligging heeft, die actief en makkelijk stapt en in draf een heel mooi gebruik van het voorbeen laat zien. Manno 541. Ja, en dan wilt u natuurlijk weten welke hengsten we mee gaan nemen naar de kampioenskeuring. En natuurlijk willen we Jeppe nog een keer zien. En we willen Martinez graag nog een keer zien. Maar de kwaliteit in deze groep was zo groot dat we de nummer 3 ook mee gaan nemen. Elger. Mooi. 3 hengsten naar de kampioenskeuring. Fokkers-eigenaar gehuldigd. Jeppe gefokt bij de Vili Lopers. Alteveer in bezit van Stoeterij Bommelstein. Jan van der Meulen. Dan zien we Martinez 539. Gefokt door de Vili Notenboom Scholte. Eigenaar Dexon Gaansteland bij de familie Eppinga. Elger 536. Fokkersfamilie Aarsen Anneke Bauma uit Nes. Eigenaar familie Aange Okkema. Murk. Gefokt door Fleur van Kempen. In bezit nog van Fleur met stal van de Kadiek van de familie De Boer. Nick 538. Fokkers-eigenaar familie Tank uit Vragender. Mans 543. Gefokt bij de familie Slagers Karnebeek in Goor. En Mans, dames en heren, krijgt een andere eigenaar. Finca Sandro uit Mexico. En daarmee wordt hij stalgenoot van Detmer, Beent en Rommert. Eigenlijk ook van Jinte, die nog een jaar in Nederland blijft. Maar ook Mans blijft voorlopig ook nog in Nederland. Om voor genoeg navok te zorgen voor het nakomelingonderzoek. Nieuwe eigenaren uit Mexico zijn erbij. Jonathan Robles en Sandra Sanchez. Dan Menzo, gefokt bij stal Jede uit Vledder, in bezit van stal Jede van Marcel en Jacqueline Schoo en stal van de Kadiek van de familie De Boer. En tot slot Manno, gefokt bij Rijtse Faber, Sint-Nicolaas Gaan met als eigenaren familie Gerben en Klaske de Vries uit Hinderlopen en Rijtse Faber. Nou, dat waren de fokkers, de eigenaren achter deze prachtige rij hengsten. Dank aan Bouwerdij Zwart. Tekeноffering gaan namens Bouwerdij Zwart in ons midden.
En namens Jonka FPS Dianne Postma. Langzamerhand verlaten de fokkers-eigenaren de baan weer. En dan gaan we zo dadelijk nog 1 keer genieten. 3 hengsten door naar de kampioenskeuring. Jong hengsten. Jeppe 537, Martinez 539 en Elger 536. En er zijn verder Murk, Niek, Mans, Menzo en Mano.